Matten had in het huis van zijn maat Kobus de cavia een toverstaaf gevonden, dat samen van alles onver zitten bleef. Hij wil nog mooier toveren als Kobus. Wacht, hij zal die bal aan het staafje vasttoveren. Hij treurt het staafje tegen de bal aan. Niet! Helemaal niet! De bal bloot lezen. De bal wil net vast aan het staafje. Stomme bal! Stomme bal! Doe nou! Doe je stomme bal! De moest doen het staafje vastzitten, Bluwe! Nee, het wil net meer matten. Nee! Kobus lakert een beetje om Matten. Dek je Matten net door. Stop het! Hij begrijpt er niet van. Hoe kan dat nou? De spiekers, de schroeven en de paperclips willen wel vastzitten blijven. Ja! Maar de bal net. Kobus, die zal het ook nog eens beziekje. Ik tover je het touwtje aan het staafje. Het touwtje wil ik al net. Kobus, lief! Ja. Nou, met Matten een beetje laatje. En Kobus wordt lelijk. Waarom wil dat touwtje net hingen blijven? Misschien wil het stukje ijzer wel net meer toveren in matten. Oh, nou, jij mij dat ding nou eens een keer. We beginnen gewoon op mij. Zo. De spiekers die willen wel. Ja, en de schroeven? Ja, en zo, denk je aan de paperclips? Ja. Matten en Kobus denken heel dan net meer aan een rommel in de kamer. Zat drok had het maar dat toverding. Van alles lieten ze vastzitten aan het staafje. Maar de bal en het touwtje wollen net. Ineen krijgt Matten een heel ondogens plan. Hij zucht naar Kobus en naar Kobus zijn tuinbroek. Boppen aan de broek zitten gaspen. Oorzaakt de broek vanzelfs aan Kobus zijn gat. En die gaspen, die binnen haast van hetzelfde spul als de spiekers. Zoenen die ek? Kobus, kun je eens? Hey, jou mij dat toverding nog een keer. Dat zal ik hier wat moois bij die toveren. Hey, Kobus, doe de eren maar dicht. Eren dicht? Ja. Huh? Nou, dat mag dan maar. Niet Jan, hè? Niet Jan. Nee. Niet Jan. Kobus doch de eren dicht. En Matten houdt het staafje heel dicht bij een gasp van de broek. En plop, zei de gasp. En de broek gaat wat naar voren. Wat stiet dat gek? Hé, mijn broek. Wat tost op mij, mijn broek? Ik tover je die broek een beetje grutten. De orengasp zit ik samen vast. Kobus lakert erom. En dan zei er... Nou weet ik het al, hè, matten. Wat wist u wel bij Kobus? Hoe dat toverding heet. Oh, Ja, het is een magneet. een magneet. Een magneet. Lokkig dat Kobus het weer weet. Misschien mag je hem thuis of op squallen. Ik wil eens even maar een magneet los en vers bradje. Morgen is Matten de moes er weer, maar een nieuw avontuur. Lekker koesen, ontmoen.